Welkom bij de uitleg over het socialisme. We zitten in de tijd van burgers en stoommachines tussen 1800 en 1900. In dit tijdvak daar komen heel veel ismen aan bod en socialisme dat is een van de belangrijkste. Nou, het socialisme is dus een stroming, een verzameling van ideeën. Of anders gezegd, een bepaalde manier hoe je naar de samenleving kijkt. Nou, in deze uitleg gaan we kijken wat is dat socialisme dan en waar komt het vandaan. Het socialisme dat vindt haar oorsprong in de tijdvak 8 in de 19e eeuw. Ook wel de industriële revolutie. En dat is eigenlijk ook wel logisch, want in die industriële revolutie ontstaan er ontzettend veel verschillen tussen arme arbeiders en rijke fabriekseigenaren. En de ideeën van het socialisme die gaan dus over gelijkheid en gelijkwaardigheid. En dan vooral voor arbeiders. In de praktijk gaat het er eigenlijk gewoon om dat socialisten opkomen voor mensen die het minder hebben. En in de 19e eeuw zijn dat veel arbeiders. Nou, wat is het dan precies? Het is dus een stroming en in die stroming staat dus gelijkheid centraal. Dat is echt heel belangrijk voor socialisten. Maar, en dat is belangrijk, die gelijkheid die voor die arbeiders, dat willen ze op een bepaalde manier bereiken. Ze willen namelijk de productiemiddelen in handen van alle mensen hebben. En met productiemiddelen wordt bedoeld alles wat nodig is om te produceren. Dus bijvoorbeeld machines, grondstoffen, maar bijvoorbeeld ook kolen of olie. Nou, machines zijn dus nodig om te produceren, maar wol is nodig om te verwerken. En kolen zijn bijvoorbeeld nodig om die stoommachines te laten draaien. Nou, socialisten vinden dus dat die productiemiddelen, waar we net wat voorbeelden van zagen, in handen moeten zijn van alle mensen. Dan kan iedereen geld verdienen. En dan kan de winst die daarmee gemaakt wordt weer eerlijk verdeeld worden. Er is dan dus niet één groep die alle winst maakt, bijvoorbeeld de fabriekseigenaren. Maar mensen zijn dan veel meer gelijk. Goed, we weten nu zo ongeveer wat dat socialisme is. Het staat nog even in beeld. Maar nu vraag je je misschien af, waar is dat vandaan gekomen? Wie hebben daar een rol bij gespeeld? Nou, de twee mannen die we hier zien, die zijn daar belangrijk bij geweest. Karl Marx, links, dat is misschien wel de belangrijkste. Hij heeft heel veel geschreven over het socialisme. Die andere, rechts, dat is Pieter Jelle Troelstra. En die is belangrijk geweest voor de sociaaldemocratie in Nederland. Goed onthouden, er zijn heel veel verschillende vormen van het socialisme. Bijvoorbeeld het marxisme, het communisme, maar ook de sociale democratie.